Hoi, ik ben Thomas in Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne. Er is namelijk een poging tot staatsgreep voorkomen door de autoriteiten in Oekraïne. En ja, daar wil ik het toch eens over hebben, want ja, een staatsgreep in Oekraïne, hoe is dat dan mogelijk? Nou, dat heeft alles te maken met hybride oorlogsvoering. Je hebt natuurlijk de openlijke oorlog waarbij de twee legers tegenover elkaar staan. En je hebt natuurlijk ook de ondermijning van de vijand door andere activiteiten. En een van die activiteiten is dus het zoeken naar spionnen en het eventueel vinden van mensen die dus een poging willen doen om een regering onderuit te halen. En dat is dus de Russen gelukt. Er zijn 4 mannen opgepakt die plannen hadden om bijeenkomsten te organiseren om te zoeken naar mensen die daadwerkelijk een staatsgreep wilden plegen. Echt een professionele opzet was het naar mijn idee niet. Want als jij een zaal gaat huren om dus mensen uit te nodigen om het te gaan hebben over een uitvoeren van een staatsgreep, dan ben je of vreselijk naïef, of dom, of je denkt dat je onkwetsbaar bent. Maar ik weet niet wat het is geweest, maar het is in ieder geval niet in enorme duisternis opgezet, laat ik het zo zeggen. Zij hebben social media accounts gehad die het erover hadden, dus ze waren al langer in beeld. En ja goed, dan maakt het je de autoriteiten wel makkelijk om dat op tijd te stoppen. Dus het is misschien iets te snel om te zeggen een staatsgreep voorkomen. Ik denk dat deze mensen ja, misschien het wel in hun hoofd als plan hadden, maar daadwerkelijk de uitvoering, nou, dat had in geen jaren gelukt waarschijnlijk. Maar ja, het is deel van een situatie die helaas bestaat. Dat is deels van de realiteit en dat heeft ook een klein beetje te maken met een onvrede bij een deel van de bevolking dat er geen verkiezingen zijn geweest. Ja, ik ben daar ook. Ja, ik vind het ook spijtig dat er in Oekraïne geen verkiezingen zijn gehouden toen dat eigenlijk moest. Aan de andere kant, Oekraïne stond er toen wel heel beroerd voor. Dus het is natuurlijk wel oorlogstijd. Maar ik denk dat het beter was geweest als er verkiezingen waren geweest. Die zijn er niet geweest. Ik kan me dat indenken dat ze het niet hebben gedaan. Ik ben er niet blij mee. Ik had het liever wel gehad. Maar ja, het is natuurlijk een oorlogssituatie en er zijn prioriteiten die je moet stellen. En de spelers vervangen tijdens de oorlog door bijvoorbeeld een verkiezing. Ja, dat is misschien niet altijd even handig. Daarnaast is het zo, zo'n verkiezingsstrijd in een oorlog waarbij je al een vijand hebt, moet je dan ook nog eens een keertje onderling gaan bekvechten. Wie gaat er hier leiding geven? Er is een leidinggevende, die doet het goed en dan is het goed om die dan dat te laten doen. Dus ik kan me dat indenken, maar persoonlijk had ik liever de verkiezingen gezien in Oekraïne. Zeker om dan te laten zien van fuck it, wat je ook doet, wij gaan gewoon door met onze democratie. En dat is jammer dat dat niet is gebeurd. Daar wil ik het eigenlijk voor nu bij houden. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op het belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video gemaakt heb. Ga ook naar www.beursbox.nl. Schrijf daarin op de gratis nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe!